is verste prik. Een soort mensen loeken erop uit op tweede Christdag. Zoals hier in de Trienwouden voor een Christkuier. We hebben lang over praten wat ze we doen. We zijn hier even heen. Want eerste Christdag altijd een soort eten. Nou, genoeg eten, dat wel. En dronken, dus daar geven we het nou even naar in. Hoe heb je juist het erop gebracht? Maar de band en de bandband hebben ongoed wetten geweest. Dus ja, dan krijg je de nodige calorieën binnen, die kan er nou even af. Ben je hem van die kuierders of ben je hem even mooi? We binnen gewoon even mij. Ja. Vind je het wel leuk? Ik weet het net, we gaan dan naar die in, maar ik denk wel dat ik het leuk vind. Het is nog een kilometer, hè? Ja. Hier is net lekker even op 12 Christdag lekker voor de film. Nee. Nee? Wij hebben eigenlijk een doel, dat is familiair gebeuren, een stukje duurzaamheid erin, mensen verbinden, oud en jong. En dat is eigenlijk een beetje een grote lijn wat we brengen willen. En we willen de omgeving erin worden een beetje meer cachet en een beetje zichtbaar maken. Het is 9 kilometer lang en we pakken een stuk of jou Dwarpen, Gietsjerk, Oensjerk, Moenijn, Reetsjerk. En we verlezen elke keer de route weer. Succes! Dank je. Hoe gaat het? Hartstikke fijn, het water natuurlijk hartstikke fijn, het is mooi weer stil. 18 graden, dacht ik. Dus ik wil wat boven nog meer. Dit is genieten in deze omgeving? Deze omgeving is heel genieten. Vroeger als jongetjes hebben we een protloopslijn. Dus ik wil echt voor mij al je bekend terrein, dus ik word dus heel mooi.